strandseizoen in gevaar door storm Kira en het kabinet heeft de knoop doorgehakt over de verhuizing van de mariniers. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Hoge staat van paraatheid bij het waterschap. Een gesloten Oosterscheldekering vanwege het hoge water. Een veerdienst die meerdere keren uit de vaart moest. En een schade van naar schatting €500.000. Storm Kira in combinatie met springdij speelde Zeeland parten deze week. En als gevolg van het hoge water, in combinatie met die harde wind, komt het toerismeseizoen in gevaar. Omdat er hele stukken strand zijn weggeslagen en het nog maar de vraag is of de strandslaaphuisjes deze zomer weer op het strand kunnen staan. We gaan inspectie doen naar de stormen. En er zijn er best wel wat dingen zijn er aan de hand. En dan gaan we eerst even kijken bij het Jozefswegje. Er zijn een aantal platen van de overgang weggespoeld. Hier ben ik aangelangt bij die platen die naar beneden gevallen zijn. Hier zo. En ja, goed, die bovenaan me dus slikhekken gezet dat het afgesloten is voor verkeer. Dat er niemand ineens naar beneden kukelt. Ik ben gisteren geweest en vandaag en waarschijnlijk morgen nog een poosje. Ik ben best mee bezig. De strandafslag, daar kom je heel veel tegen nu op dit band. En natuurlijk de overhangen, de duinoverhangen, die zijn ook al helemaal stuk. Voorlopig kunnen de stranden nog niet opnieuw worden opgespoten, omdat daarbij te veel stikstof wordt uitgestoten. Als natuurlijk de veiligheid in het geding komt, dan wordt dat strand toch opgespoten. We hebben pas contact met iemand gehad die daarover ging en die had gezegd dat het inderdaad van het jaar of volgend jaar opgespoten zou worden. Overigens vormt het afkalven van de Walcherse stranden volgens Rijkswaterstaat geen gevaar voor de veiligheid. En daarom worden ze niet met voorrang opgespoten, maar gewoon volgens planning. En dat is uiterlijk volgend jaar. Zorgen om het faillissement van vervoersbedrijf TCR. Ouders zijn bang dat hun kinderen straks niet meer naar school kunnen worden gebracht. De komende dagen lijkt het vervoer nog te zijn gewaarborgd, maar wat er daarna gebeurt is onzeker. Elke ochtend, 5 dagen in de week, wordt Nathan uit Terneuzen met dit busje opgehaald en naar school gebracht in Goes. En ook weer terug thuis gebracht. Hij heeft een meervoudige beperking en is daarom aangewezen op de service van TCR. Zijn moeder maakt zich dan ook zorgen over de toekomst nu het vervoersbedrijf failliet is verklaard. Dat zou betekenen dat wij hem elke dag zouden moeten halen en brengen. Nou, dat is op zich, zou dat als ouders graag doen. Maar er zitten natuurlijk ook kosten aan vast en tijd. De kosten van de tunnel, van de benzine, hoe gaat dat verlopen? En tijd is dat je toch altijd thuis moet zijn en rekening moet houden met het feit dat je zo naar school moet en dat hij ook weer naar huis komt. Iris Martina is niet de enige ouder die zich zorgen maakt. Zo'n 1000 Zeeuwse kinderen zijn afhankelijk van het vervoer van TCR. Ik heb meerdere ouders gesproken vandaag en die willen allemaal één ding: duidelijkheid. Wat ouders nu nodig hebben is gewoon echt weten dat er nu wordt gekeken naar een oplossing. Want het is een doelgroep waar je rekening mee moet houden. Dat die niet altijd met al die veranderingen om kunnen gaan. Ouders moeten gaan werken. Die kunnen ook niet heel lang verlof nemen. En als je tegen je baas gaat zeggen van ja, 's morgens ik moet eerst mijn kind de komende tijd naar school brengen. Chauffeurs willen vandaag niet voor de camera reageren. Maar we krijgen anoniem wel allerlei reacties binnen. Zo reageert een van de chauffeurs als volgt. Ik wil zo mijn bus instappen en nog een geweldige tijd hebben met collega's en cliënten. Het breekt mijn hart dat kinderen, ouderen en gehandicapten nu ook een onzekere tijd beleven. Dit doet pijn. De chauffeurs die we hebben gesproken hebben allemaal aangegeven de komende dagen te blijven rijden. Uitkeringsinstantie UWV staat garant voor hun salaris. Zeeuwse gemeenten geven aan druk bezig te zijn met het zoeken van een oplossing. TCR verzorgt naast leerlingen en WMO-vervoer ook openbaar vervoer, rouwvervoer en reizen met touringcars. De curator geeft aan dat er meerdere partijen zich hebben gemeld om het failliete bedrijf over te nemen. Er komt een groot onderzoek naar het aantal kreeften in de Zeeuwse wateren. Het onderzoek moet een einde maken aan de wilde verhalen die er rond te doen over het kreeftenbestand. Wij noemen dat kaaipraat. Van ja, de kreeftenbestand loopt terug. Maar dat is er nergens op gebaseerd. En je moet wel een basis hebben waar je vanuit kunt gaan op basis van onderzoek. En daarom komt er dus een groot onderzoek naar de kreeftenstand. De laatste keer dat dit gebeurde was 14 jaar geleden. Het wordt dus wel weer eens tijd, want het is belangrijk voor de toekomst van de kreeftensector. Wat wij nu juist willen weten is hoeveel kleine kreefjes zijn het en hoe klein zijn die kreefjes. Zijn ze bijna aan de maat? Zie je daar een teruggang in? Of zie je juist een vooruitgang? En dat willen we gaan onderzoeken.
Het inventariseren van de hoeveelheid kreeft is niet moeilijk, zou je denken. Want iedere visser moet verplicht bijhouden hoeveel kreeften ze boven water halen. Die gegevens die zijn voorhanden, die gaan we in eerste instantie opvragen, zodat we kijken of daar misschien een trend is te ontdekken. Die kreeften, dat vissen we met kleine bootjes aan. Waait het hard, regent het, dan is het moeilijker om alles gewoon netjes bij te houden. Maar uiteindelijk gaat het erom hoe serieus ben je met je vak bezig. En daarnaast willen we ook wat verder onderzoek gaan doen. En dat gaan we doen door middel van een samenwerking met de Wageningen Universiteit. Die hebben een heel mooi apparaat daarvoor ontwikkeld, een catchcam. En daar gaan we nu een pilot mee draaien. En dan hopelijk volgend jaar een groter onderzoek. Sinds het laatste onderzoek zijn er verschillende dingen veranderd voor de kreeftenvissers. De jaarlijkse kreeftenrace, waarbij de snelste schipper de beste visplek kon bemachtigen, is afgeschaft. En er zijn een paar keer staalslakken gestort op de bodem van de Oosterschelde. De vissers gaven aan dat dit slecht was voor de kreeftenstand. In oktober staan er opnieuw stortingen gepland. Maar dit keer mochten de kreeftenvissers advies geven. Gebruik bepaalde stenen die goed zijn om voor de kreeften een habitat in te richten. En ze doen daar zelfs nog wel wat extra's bij door riffen te maken waar gewoon meer kreeften kunnen gaan wonen. Het kreeftenseizoen opent dit jaar op 26 maart. De eerste kreeft zal in ontvangst worden genomen door cabaretier Najib Amhali. Geen geld uit Den Haag, maar wel mooie woorden over samenwerken. Dat is een korte samenvatting van het congres over slimme mobiliteit in Goes. Want de bus lijkt niet langer houdbaar. En hoe hou je dan een dorp leefbaar als om 7 uur 's avonds de laatste bus al rijdt? Het nieuwe motto wordt nu delen. Samen het openbaar vervoer in stand houden. Op Schouwen-Duiveland bijvoorbeeld lopen verschillende projecten gedragen door vrijwilligers. Nadat de basisschool in Zonnemerre sloot, kochten ouders met behulp van fondsen en de gemeente elektrische busjes om de kinderen samen naar school in Zierikzee te brengen. Goed voor het milieu, goed voor de leefbaarheid en gezellig voor de kinderen. Ik vind het wel leuk, want alle kinderen die hier op het dorp wonen, die gaan ermee. Ik zit hier nu met mijn beste vriend, dus dat is wel leuk. Kinderen ontmoeten elkaar, ze gaan naar verschillende scholen op het eiland. De ouders die treffen elkaar toch ook weer bij de schoolbus. Kinderen maken afspraken, kunnen vriendjes mee naar huis nemen. Waardoor dat in ieder geval zoveel mogelijk wordt ingevuld. De schoolbus wordt inmiddels ook ingezet voor ouderen. We hebben daar al een eerste kerstreis mee gehouden, ook afgelopen december naar Duitsland met een aantal ouderen van hier, naar het Drijschoor. Dus dat gaan we ook steeds meer doen om juist die efficiëntie te halen. Nog zo'n project op Schouwen-Duiveland, de deelauto. In Zierikzee mogen inwoners gaan rijden met elektrische auto's van woningcorporatie Zeeuwland, als die buiten werktijd toch maar op het parkeerterrein staan. Mensen die kunnen zich aanmelden bij ons dat ze denken gebruik te gaan maken van de auto. Dan krijgen zij een app op de telefoon. Dan kunnen zij de auto registreren wanneer zij hem dus willen gebruiken. En met diezelfde app kunnen ze de auto vergrendelen en ontgrendelen. Dus dat is helemaal geautomatiseerd. Dus je houdt je gewoon dan je telefoon bij het slot? Je houdt je telefoon inderdaad bijna letterlijk bij het slot. En dan gaat de auto open en dan zegt hij welkom. En dan kan je met je reis beginnen. Van dit soort initiatieven moet Zeeland het hebben, was de boodschap tijdens het congres Slimme Mobiliteit in Goes. Minister van Veldhoven was erbij omdat openbaar vervoer in veel landelijke regio's een probleem is. Zorgen voor goed openbaar vervoer in regio's waar het wat minder druk is dan in de Randstad is natuurlijk eigenlijk een vraag die we op heel veel plekken in Nederland hebben. Ik vond het ontzettend mooi dat Zeeland zei vanuit kracht, wij hebben eigenlijk hier heel veel kansen, we zien veel mogelijkheden en we willen gewoon graag daarmee aan de slag. Wilt u dan komen? Dus zei ik natuurlijk meteen ja. Het is natuurlijk een hele uitdaging om alle kernen, alle wijken goed bereikbaar te houden. Ook in de avonduren, op de momenten dat er weinig vraag en aanbod is. Om dan juist voor die reizigers die het nodig hebben het goed te regelen. Heeft heel veel te maken ook met de leefbaarheid. En als wij Zeeland belangrijk vinden ook qua leefbaarheid, voor onze jongeren en ouderen, moeten we zeker nadenken over vervoer. Deelauto's, een schoolbus die door ouders wordt rondgereden, het moet vooral van vrijwilligers komen. Een zak met geld heeft de minister niet. We zijn eigenlijk met elkaar in heel Nederland bezig om experimenten uit te voeren van hoe kun je dat openbaar vervoer nou slimmer organiseren dan die grote lege bus te laten rondrijden. Nou, dat ondersteunen we vanuit Den Haag. En verder spreken we natuurlijk veel met ook de gedeputeerden steeds over wat is er nou voor nodig om ook hier het vervoer goed te organiseren.
Rond deze tijd zit hij weer in de brievenbus. De WOZ-beschikking, die aangeeft hoeveel je huis waard is. En je zult maar op een stukje grond wonen dat opeens fors in marktwaarde is gestegen. Dat lijkt leuk, maar heeft ook zijn nadelen. Zo blijkt wel in Renesse. Het huis was eerst 316.000 WOZ-waarde en is nu verhoogd naar 450.000. Dit schattige huisje is van 1960. Het is 84 vierkante meter, dus dat is heel klein. En die was 309.000 en die is nu getaxeerd op 449.000 euro. Energielabel F. Het is natuurlijk een onverwachte verhoging van 50-45%. Ik zeg, hallo, daar schrik je van. In deze wijk achter de duinen bij Renesse hebben ze er nog buikpijn van. De drastische verhoging van de WOZ-waarde van vorig jaar. De waarde van hun woningen, niet eens met eigen grond maar op erfpacht, was toen ineens opgetrokken naar wat volgens de gemeente de werkelijke marktwaarde is in deze buurt. Bezwaar maken hielp niet. En zonder dat ze er iets voor gedaan hadden, woonden ze ineens op een hotspot. U zit dus eigenlijk hier op een goudmijn. Ja, dat zeiden we lachwekkend ook tegen elkaar. Van, we zitten ineens op de goudkust. Maar het feit is, wij gaan niet weg. Wij willen niet verhuizen. Wij willen hier blijven wonen. En wat er nu gebeurt, is dat je gemeentelijke belastingen natuurlijk veel hoger zijn. En dat komt jaarlijks terug. Daar moeten we mee dealen. Ook in de rest van Zeeland steeg de WOZ-waarde van koopwoningen de afgelopen jaren, maar lang niet zo spectaculair als in Renesse. Vergeleken met andere toeristische plaatsen, zoals bijvoorbeeld Bruinisse en Oostkapelle, steeg hier de gemiddelde waarde van woningen tussen de 2 en 3 ton en met vele tientallen procenten. Vooral de aanwezige voorzieningen kunnen een wijk gewild maken. Dat geldt vooral ook voor senioren die ergens op het platteland wonen. Die trekken dan meer naar de voorzieningen toe. En een plaats of een wijk kan om die reden zeker courant worden. En als je bijvoorbeeld achter de duinen ligt als wijk? Ja, dat is sowieso populair natuurlijk om daar te wonen. Dus dan heb je daar ook het genot van. Dat is natuurlijk plezierig om daar te verblijven, maar daar moet je dan ook voor betalen. Ook voor dit jaar zal de gemiddelde WOZ-waarde stijgen. Maar hoe lang blijft dit nog doorgaan? Dat het onroerend goed schaars blijft, dat er weinig nieuw gebouwd wordt. En dat de rente laag blijft. Maar het probleem is de schaarste. Dat we dan natuurlijk toch een toename nog steeds zien van de waarde. Ook de komende jaren nog. En dat betekent vaak meer onroerende zaakbelasting betalen. En daarom kijken ze hier in Renesse met spanning uit naar de komende WOZ-beschikking. Nou, ik denk dat de gemeente het niet meer moet doen om nog eens een keer weer te gaan verhogen. Want ik denk dat dan de hele buurt hier op zijn achterste benen gaat staan. Zover zal het waarschijnlijk niet hoeven komen. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft aangekondigd het OZB-tarief voor dit jaar namelijk iets te verlagen. En in de laatste week van februari zullen de inwoners het exact weten. Dan valt de nieuwste belastingaanslag weer op de mat. Brand in een loods in Hulst. En dat zou zomaar gevolgen kunnen hebben voor de carnavalsoptochten in Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Want in de loods staan 19 praalwagens. Die zijn niet in brand gevlogen. Een branddeur halverwege de loods heeft dat voorkomen. Maar ze zijn wel licht beschadigd. Nou, gelukkig is het allemaal een beetje meegevallen. De schade die beperkt zich eigenlijk tot een klein deel, een hoek in de loods. En aan de carnavalswagen zelf is gelukkig weinig of geen schade. Er is wel wat roet dat zich verspreid heeft in de loods. Maar dat is wel met een goede poetsbeurt wel te verhelpen. Dus, De loods is later vrijgegeven, waarna de carnavalsverenigingen aan de slag konden om de praalwagens tippetop in orde te maken voor de carnavalsoptochten. Gevangenisstraf voor de oud-directeur van voormalig ziekenhuis Walcheren in Vlissingen, Rob Zomer. Het Hof in Zwolle heeft Zomer tot 1 jaar cel, waarvan 8 maanden voorwaardelijk veroordeeld wegens fraude. Hij sjoemelde met de wachtgeldregeling die hij van het ziekenhuis kreeg toen de ziekenhuizen in Vlissingen en Goes fuseerden. Het ging om honderden duizenden euro's. Het Hof neemt het Zomer kwalijk dat hij altijd is blijven ontkennen. En geef je Valentijn een kale tak in plaats van een bos rozen. Dat is het advies van deze rozenkweker uit Cats. Als je van iemand heel erg houdt, geef hem dan iets wat leeft en niet iets wat na een week in de vuilnisbak belandt. De rozentakken werden volop verkocht en dat had niets met Valentijnsdag te maken. Er is eigenlijk nog geen echte nachtvorst geweest hier in Zeeland. En kan je toch echt goed merken dat mensen gewoon veel meer buiten blijven doen. En dus ook veel meer met tuinieren bezig zijn. Want een tuin vol met rozen is toch veel romantischer dan een boeket? Lijkt mij wel. Toch? En dan is het alleen nog afwachten tot de rozen gaan bloeien. Het hoge woord is eruit. De marinierskazerne komt definitief niet naar Vlissingen.
In plaats daarvan gaan de 1800 mariniers naar Nieuw-Millingen bij Apeldoorn. Dat heeft het kabinet besloten. Er zijn 2 besluiten genomen. 2 voorgenomen besluiten. Eén is dat de marinierskazerne niet naar Vlissingen zal gaan. En het tweede is dat we onder de regie van Binnenlandse Zaken, het ministerie van Binnenlandse Zaken, een speciaal gezant aan zullen stellen die samen met Zeeland gaat kijken wat dan een gerechtvaardigd compensatiepakket zou zijn. En waaraan wordt dan gedacht met die compensatie? Is er een bedrag genoemd? Nee, totaal niet, want dit moeten we gewoon samen met Zeeland doen. Want dat is de les die we hebben geleerd van de afgelopen periode, dat dit proces niet helemaal goed is verlopen. Dat zeg ik met understatement en dat moet beter en dat willen we juist samen met Zeeland doen. Er was dus heel veel boosheid geuit in Zeeland. Wat verwacht u dat nu de reactie zal zijn op dit besluit? Ik denk nog steeds dat Zeeland boos zal zijn, want het voorgenomen besluit om niet naar Vlissingen te gaan met de marinierskazerne, dat zullen zij zien als een gebroken belofte. En dat snap ik ook, want er is lang over gesproken en we hebben natuurlijk gewoon overeenkomsten gesloten. Maar ik heb ook een verantwoordelijkheid als werkgever, als staatssecretaris van Defensie voor het Korps Mariniers, om ervoor te zorgen dat nu en in de toekomst er gewoon voldoende mariniers zijn. En dat heeft voor ons ook de doorslag gegeven om dit voorgenomen besluit te nemen. Wanneer moet die compensatie geregeld zijn? Wij willen graag dat voor de zomer we duidelijkheid krijgen, zodat we ook tot een besluit kunnen komen. En de provincie, gemeente Vlissingen en het waterschap reageerden via een persconferentie op het nieuws. En de Zeeuwse bestuurders waren woedend, zegt Ariana Lafort. Er werd gesproken over, ja, het is schandalig, we voelen ons bedonderd, we voelen ons belazerd, we zijn boos. Zo ga je niet met mensen om en zo gaan zeker overheden niet met elkaar om. Bent u, Defensie, alternatieve locaties aan het onderzoeken? Ook de staatssecretaris is dat op de vrouw afgevraagd. Dat is ontkend. We hebben geconstateerd dat achter onze rug, als een soort geheime militaire operatie, alternatieve locatieonderzoeken in opdracht van Defensie zijn verricht. Zie de stukken die zojuist naar de Tweede Kamer zijn gezonden. Daardoor, kunt u zich voorstellen, is het vertrouwen enorm beschadigd. Het is onbehoorlijk bestuur. Zo ga je niet om met mensen en zo ga je niet om met overheden. Heel boos en heel teleurgesteld. Want er wordt door vicepremier Hugo de Jonge gesproken over verwachtingen die gewekt zijn bij de Zeeuwen. Maar volgens u gaat het verder dan verwachtingen? Verwachtingen die gewekt zijn. We hebben gewoon een contract in 2014. U heeft het net gehoord van de commissaris en van de burgemeester van Vlissingen. We hebben gewoon een afspraak. Verwachtingen die gewekt zijn, nee, we hebben gewoon een afspraak. En we hebben nu gezien, het kadaster is weg, de Belastingdienst is weg, de politie is uitgedund, de Rijkswaterstaat is voor een groot deel uitgedund. En nu hadden we daarvoor de marinierskazerne als een soort van structuurversterking. Die gaat nu ook weg. We zijn verder af dan toen we eraan begonnen in 2012. En dat op een manier waarvan we nu eigenlijk tot de conclusie moeten komen, al vanaf de zomer van vorig jaar, en gesprekken zijn met andere regio's waar wij buiten gehouden zijn. Het is schandalig. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Op onze app en site, omroepzeeland.nl, houden we u op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. En voor nu nog een fijne avond.